Kick it! Just jealous, it's the Beach Boys! Hoi, ik ben Wesley Wolters. Ik woon in Almelo. Ik ben in bezit van de Ardenair wamduiver. En dat is voornamelijk mijn pa. Ik ben begonnen met duiven doordat er dus de eerste sierduif kwam dus bij ons aanvliegen. Wij hadden toen al postduiven, wedstrijdduiven, waar we dus heel fanatiek mee bezig waren. Maar toen ik 8 jaar oud was, kwam dus de eerste sierduif bij ons aanvliegen. Ik ben gelijk besmet geraakt met de sierduiven. Ik heb al wel verschillende rassen gehad. Maar ja, ook door de roofvogelproblemen ben ik dus genoodzaakt geweest om mijn vorige ras, de Kelebek, weg te gaan doen. Waardoor ik nu dus ben begonnen met de Ardenair wamduif. Want ik merkte dus dat de roofvogel hier heel minder snel achteraan zou gaan. En dat vond ik dus eigenlijk geweldig. De eerste duif die kwam aanvliegen, weet ik nog, dat was een kropper, een witte. Ik heb hem denk een jaar of 8, 9 nog meer mogen maken. Daarna ben ik in het bezit gekomen van Oud-Hollandse tuimelaars. Maar ja, toen kwam ik al snel daarachter dat die is niet wouden vliegen. Ik heb daarna Birmingham rollers een paar gehad. Dat was ook niet echt mijn ding. Toen heb ik 16 jaar lang de Turkse takla gehad. Want die Oosterse rassen, dat trok mij toch wel erg aan. Ik heb ze in verschillende kleuren gehad. Maar ik vond op een gegeven moment de duiven werden zo goed. En ik merkte dus al dat de duiven dus 's nachts buiten gingen slapen. Omdat ze zoveel rolden. Dat ze dus gewoon echt 2, 3 dagen op het dak bleven zitten. Dat wou ik dus niet. Ik wou duiven in het hok en niet buiten het hok. Toen ben ik in bezit gekomen van de Telgeruk, de Kelebek. Die heb ik dus opgehaald bij Frans Kouwenberg. Waar ik dus eigenlijk 3 jaar lang mee door ben gaan kweken. Die heb ik dus weggedaan door de roofvogel. Want op een gegeven moment werden er gewoon 5 gepakt in 1 week tijd. Die duiven hadden op een gegeven moment zo'n stress van de roofvogel. Toen ben ik echt verder gaan kijken naar een ander ras. Ik kon ze nog niet op een gegeven moment erg missen. Dus ik heb ze nog een tijdje erbij aangehouden. Toen kwam ik dus in bezit van de Ardenair wamduif. Ja, dat was gelijk verkocht. Ik was gelijk verliefd op de duiven. Ik vind deze duiven erg spectaculair, omdat ze dus met een rotgang, echt een rotgang naar beneden heen duiken. Ik vind het echt geweldig. Je hoort ze echt aankomen in de verte al. Ik heb al eens een keer gehad dat mensen dus voor in de straat al zeiden van welke duiven heb jij toch, want ik hoor ze, maar ik zie ze niet. Zo hard en snel komen ze. Ze hebben wel goed karakter, vind ik. Ze zijn ook mensen die vinden dat absoluut niet. Dat komt misschien doordat ik de hele dag bij de duiven ben. En wel echt een band met ze heb opgebouwd. En dat ik ook wel weet welke duiven als bij elkaar in kunnen in 1 hok. Zodat er geen gevecht kan ontstaan. Soms gebeurt dat wel eens. Maar dan ga je dingen veranderen en aanpassen. Mijn allereerste wamduif heb ik zien duiken bij Anne H. Maar we gingen dus overal heen bij mensen duiven kijken. Waardoor we ook bij Werner Blaak kwamen. En daar ook wammen heb zien duiken. Ja, ik was gelijk verkocht. Een beetje rondgekeken op internet en bij de vereniging in het boekje van wie is er in bezit van wamduiven. En zodoende bij verschillende liefhebbers langs gegaan. Ik heb ook verschillende ideeën opgedaan bij mensen hoe ze de duiven trainen. Het blijkt dus wel dat verschillende manieren zijn om de duiven aan het vliegen te krijgen.
Waardoor ik dus mijn eigen conclusie heb getrokken en op mijn eigen manier verder ben gegaan met de duiven. Zoals jullie dus nu net al heb verteld, kom ik dus bij verschillende liefhebbers die Ardennen-duiven, wamduiven hebben. Ik heb dus gemerkt dat er dus verschillende duiven zijn die ook bepaalde hoogtes gaan. Ik wil dus de duiven eigenlijk stiphoog hebben. Dat lukt niet altijd, maar die duiven ben ik dus wel op zoek. Die gelijk knetterhoog gaan en ook die gelijk reageren. Zo kwam ik dus al eerder in bezit van duiven via Mike Siemen uit Den Haag. Dat is dus een Turkse man. Ik ben dus verschillende keren bij hem geweest, waar ik dus ook meerdere keren duiven heb gehaald bij hem. Hij haalde de duiven dus zelf rechtstreeks uit Turkije. Dat vond ik dus eigenlijk wel erg uniek, want mensen die ik op Facebook heb, daar heeft hij dus duiven van gehaald. Helaas moest hij stoppen in verband met zijn werkzaamheden. Waardoor ik dus naar hem toe ben gegaan en heb gevraagd van Mike, kan ik niet alle kwekers van je kopen? Waarop hij dus zei van, ja dat kan Wesley. Ik moest dus flink in de buidel tassen, maar dat maakt me niet uit, want ik wil gewoon heel graag die duiven hebben. Zoals jullie kunnen zien is dit een van mijn favorieten. Deze duif die is echt uniek, want deze duif heeft een wit oog. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien op de video. Er zijn maar weinig Ardennen-duiven die witte ogen hebben. De meest voorkomende ogen zijn dus toch wel de groene. Waardoor dus de Turken eigenlijk veel naar kijken. Duiven met groene ogen zijn in hun beleving goede duiven. Nou, ik heb het dus anders ervaren, want de oogkwaliteit maakt mij niet heel veel uit. Ik kijk dus echt naar de vliegstijl. Ik heb dus eigenlijk alle kwekers bij hem gekocht. Daar ben ik dus meer gaan kweken en die duiven die bevallen mij prima. Ja, ik ben erg fanatiek. Ik heb ook weinig geduld met de duiven. Ik selecteer heel snel. Dat is niet altijd goed, dat weet ik. Maar ik probeer natuurlijk de beste duiven over te houden. Dus vliegen is voor jou het belangrijkste. Kijk je ook naar andere dingen dan het vliegen? Kleurtjes of... Nee, ik kijk op zich niet echt naar de kleur. Ik kijk echt ook met kweken naar de vliegstijl. Ik zet dus de beste vliegers en de beste duiven die het snelst reageren op elkaar. Dat lukt ook niet altijd, want anders zou duiven kweken wel heel makkelijk zijn. Er komt ook wel eens voor dat er dus vanuit de 10 jongen, dat er misschien 2 goede bij zitten. Ik kijk nu alweer naar het kweekseizoen uit. Ik heb wel gemerkt dat vorig jaar ben ik dus in februari begonnen met kweken. Ik had dus een hele slechte kweek in het begin. En of dat komt door het weer, ik heb geen idee. Ik hoorde wel bij verschillende mensen, die hadden er ook last van. Ik had dus overal maar 1 jonkie bij liggen en bij sommigen maar 1 goed ei. Waardoor ik dus verschillende leeftijden kreeg van jonge duiven. Ik heb wel geleerd dat ik dat voor aankomend jaar ga veranderen. Ik ga wel in februari weer beginnen met kweken. Want ik wil hebben dat de duiven dus gelijke leeftijd krijgen. Waardoor ik dus de duiven eerst dit jaar allemaal bij elkaar ga zetten. Ik laat ze op eieren komen. En dan gooi ik alle eieren weer weg. En dan ga ik toch proberen zeg maar een tweede ronde te kweken, zodat ik weer allemaal gelijktijdige jongen krijg van de gelijke leeftijd. Het is makkelijker om ze te trainen, want ik heb uit ervaring meegemaakt dat er dus duiven vlogen, waardoor ik dus weer een latere jonge duif bij ging zetten, die de andere duiven weer naar beneden ging halen, doordat die nog niet volgroeid waren. Ik train de duiven elke dag, het liefst 2 keer op een dag, maar dat lukt niet altijd in verband met mijn werk. Maar zodra ik van mijn werk weer kom, dan is het 1 streep naar het hok en gelijk gaan vliegen. Ja, en dan vlieg ik met 3, 4 setjes en dan gaan we wat eten en dan gaan we na het eten weer verder.
Het is in het begin vrij lastig. Het scheelt dat ik een paar begeleiderduiven heb. Dus die train ik dan met de jongen samen. In het begin train ik de duiven in een groep. Met een paar oude duiven. En zo gedurende het jaar, dan probeer ik toch 1 op 1 te vliegen met de duiven. Dus een oude en een jong. Zodat de oude duif gelijk reageert en het jong erbij achteraan duikt. En dat lukt regelmatig goed. Hoe gaat het trainen in zijn werk, Wesley? Ik laat eerst de duiven naar buiten. En dat wat ik net ook zei, per 2. Liefst per 3, maar dat is een beetje lastig vasthouden. Ik laat ze vanaf het hok omhoog gaan. Dan jaag ik ze op met een vishengel. Ik laat die hengel net zo lang in de lucht. Zodat de duiven echt op hoogte zijn. Het komt wel eens voor dat ik de hengel even laat zakken. Dat de duiven uit zichzelf al komen. En op een gegeven moment weten ze precies dat ik al mag komen. Dat wil ik dus eigenlijk niet. Dus ik probeer ze daarna nog een keer weer op te jagen. Maar als ik ze dus naar beneden laat komen, dan kan ik jullie even laten zien. Dat doe ik met een mechanische handdropper. Wanneer als ik deze begin te starten en hij begint te draaien, dan komen de duiven dus op commando naar beneden. Zo werkt het. Wanneer ik dus de boormachine heel hard laat lopen, zien de duiven nog beter het reactie van de propeller, waardoor ze nog sneller naar beneden heen komen. En hoe komen ze dan naar beneden? Welke stijl gebruiken ze? Ze komen met een gesloten vleugel naar beneden. Het mooiste is dus met een strak blauwe lucht. Wanneer ze duiven beginnen te knijpen, dan zul je zien dat de stof er soms afkomt. Wanneer ze dus in één keer zich samen knijpen om te laten zien dat ze naar beneden heen mogen komen. Wat een valk. En om ze in zo'n vliegconditie te krijgen, wat doe jij qua voerregime? Ik voer het jonge duivenvoer van Tilburg met kleine mais. Dat is dus in mijn hoofd volgens mij 20 kilo. Dat meng ik met een dieetvoer, ook van Tilburg. Zodat ik de duiven dus niet al te vet krijg. Ik voer 1,5 eetlepel per duif. Dus ik ben geen volle bakvoerder. Ik doe dit omdat ik wil hebben dat de duiven naar mij luisteren en niet andersom. Voor de rest geef ik 1 keer per week knoflook over het voer. Dat meng ik aan met een duivenolie. Als de duiven in de rui beginnen te komen, dan doe ik knoflookteentjes in het water. Het blijkt dus wel dat dat heel erg goed is voor de verenontwikkeling en ook voor het geel, zeg maar, wat de duiven dus alle dergelijke tijden bij zich dragen. Dat probeer ik te voorkomen, want ik heb dus gemerkt een duif met iets geel, dat wil dus niet echt hoog vliegen. Daar hebben ze dus last van. Ik heb dus hier het voer, wat ik jullie dus heb verteld. Dat meng ik dus door elkaar en dat kunnen jullie ook zien. Dat is de dieetvoer en de jonge duivenvoer van Tilburg. Ik heb dus een maatbekertje. Want ik zei dus al dat ik 1,5 eetlepel per duif geef. Dus dit bekertje is precies genoeg voor 1 duif. En ik merk dus wel dat er soms nog wat blijft liggen. Voor de ruiden gebruik ik dus vaak het onkruidzaad. En natuurlijk de bekende snoepzaad om de duiven beter te gaan motiveren. Ik gebruik natuurlijk ook andere producten. Ik ben dus wel een voorstander van om natuurlijke basis te gaan gebruiken. Dus echt natuurproducten. Dit is de olie wat ik jullie dus heb verteld. En dit is dus het knoflookpoeder wat ik gebruik dus over het voer. Dat haal ik dus bij de Turkse winkel. Natuurlijk moet je wel eens een keer een medicijn gebruiken. Er zijn maar weinig mensen die dat denk ik dus niet doen.
Ik merk dus wel wanneer ik dus 1 keer per jaar of 2 keer per jaar naar de dierenarts ga en ik krijg dus daar te horen dat de duiven iets markeren, daar wel gelijk iets mee ga doen. Ja, iedereen heeft wel eens een keer wat en dat geldt voor de mensen net zo, dus voor de duiven ook. Doordat ik dus in de postduivenwereld zit, lees je wel eens wat. Dit is ook een natuurlijk product. Er hoeft eigenlijk maar 1 milliliter op een drinkpan water. Dit flesje ja, dit is dus niet zo heel duur, dus daar kun je wel een heel seizoen mee doen. Ik gebruik het 2 keer per week. Het is ook voor kolie en voor geel. Het blijkt dus wel dat er dus onder de jonge duiven wel eens kolie wil ontstaan. Ik heb dus gemerkt dat als je dit product gaat gebruiken, dus de kolie tegenhoudt. Ja, ik beleef mijn hobby dus ook door de duiven met andere liefhebbers te delen. Ik ben net Sinterklaas, ik geef altijd heel veel duiven weg. Zoals mijn vriend Anne Haan, die woont hier op een afstand van 400 meter vandaan. Waardoor we dus veel naar elkaar zijn duiven kunnen kijken. Anne die heeft jarenlang wamduiven gehad. Die was er een beetje klaar mee. Maar door mij toch weer helemaal besmet geraakt met de wamduif. En ja, je moet elkaar voorthelpen, dus ik heb hem een paar geweldige duiven gedaan. Ook oude duiven. En dan merk je dus wel dat de oude duiven soms lastig uit te wennen zijn. Waardoor ze soms nog wel eens terug willen komen. We hebben al een paar keer meegemaakt. Dan hoef ik niet eens de handdroppen te gebruiken. Maar dan zijn we dus bij hem bijvoorbeeld achter thuis de duiven aan het kijken. Dan zie je dus een wamduif toch deze kant op schieten. Ja, en dan loop je de huis in en zit hij er toch. Ik hou er ook erg van om naar verschillende liefhebbers heen te gaan. Om duiven te gaan bekijken. Het liefst natuurlijk de Ardenair wamduif, maar dat lukt niet altijd. Maar ja, daar ga je toch maar mee. Want je bent dus een duivenliefhebber. Ik ben bij twee duivenverenigingen aangesloten. Ik ben lid van de VCN en ik ben lid van de VDS. Bij de VDS daar hebben ze gewoon dus 250 leden. Bij de VCN daar zijn dus een lid of 80. Het verschil is gewoon zo groot doordat het komt dat de VCN dus aan de andere kant van Nederland zit. En de VDS dus echt centraal zit. De vergaderingen daar worden ook meestal gehouden in Harderwijk. En bij de VCN dan moet ik dus helemaal naar Venlo heen. En dat lukt niet altijd. Want dan ben ik dus gewoon een halve dag aan het reizen, zeg maar. Zoals jullie kunnen zien zijn er dus verschillende handdroppers. Ik heb deze propellers dus meer gekregen genomen uit Turkije. Waardoor ik dus contact ben geraakt met mensen daar die ook in bezit zijn van Ardenair wamduif. Dit zijn dus de handdroppers, de mechanische handdroppers. Zoals jullie kunnen zien hebben ze verschillende figuren. Het maakt mij in principe niet uit welke as ik gebruik. Ik vind het wel heel makkelijk. Ik ben eigenlijk vrij lui aangelegd. Doordat ik dus met verschillende setjes vlieg, niet elke keer de normale handdropper moet gebruiken. Ik zal hem even pakken. Hij hangt altijd op de vaste stek. Dus dit is de echte handdropper. Gezien bij Werner Blaak in Duitsland. En deze van hem over heb genomen. Waardoor ik dus op Facebook deze mechanische handdroppers zag. Ja, en ik heb er een paar in mijn bezit. Ik zie ook nog ringen en dergelijke. Ja, ik gebruik wel eens sierringen voor de duiven. Ja, dat vind ik gewoon geweldig. Ik heb van verschillende mensen ook duivenringen gekregen. Zo ook van de familie Kaper. Ik gebruik ze niet, want ik vind het gewoon echt jammer dat als een duif dus weg zou vliegen met deze ringen.
Dit was hem alweer. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. We vragen jullie om de video te liken en te abonneren op ons kanaal. Ook vragen we jullie om een reactie achter te laten bij wie of welk ras we de volgende keer langs moeten.